Op het krappe Zeeuwse elektriciteitsnet is voor het eerst extra stroom gevonden. Genoeg voor 20 tot 30 bedrijven op de wachtlijst. Vandaag konden de netbedrijven dan eindelijk eens met een beetje goed nieuws komen. Maar daarmee zijn de problemen zeker nog niet opgelost. En verder. Toch kreeften opgevist ondanks problemen. En Hieronymus is weer terug in Stavenisse. Goedenavond. Het is misschien wel het grootste probleem voor de Zeeuwse economie op dit moment. Het tekort aan stroom op het overvolle stroomnet. Maar vandaag was er goed nieuws te melden. Blije gezichten van de netbeheerders. Er is extra ruimte op het overvolle stroomnet gevonden. Na een zoektocht van 1,5 jaar. Vandaag even met een blij gezicht mag ik wel zeggen, want het is eindelijk een keer goed nieuws om te melden. Ik denk dat dit echt super nieuws is. En ook belangrijk, want het is een schrijnend probleem nu. De wachtlijsten die we hebben, de economische schade die dat met zich meebrengt. Dus dan is het supergoed dat we nu toch een aantal partijen in ieder geval blij kunnen maken. De wachtlijst voor bedrijven die dringend energie nodig hebben groeit. En daarmee groeit de frustratie van ondernemers. Frustreerd, boos, maar vooral machteloos. Het tekort aan stroom legt honderden projecten in Zeeland stil, zoals hier in Domburg. Het nieuwe hotel had er al moeten staan. Nu is het nog steeds een bouwplaats. In 2022 hebben we het aangekocht voor een miljoenenbedrag. Dus je rentetikker die loopt al 2 jaar. De bouwkosten die zijn de laatste 2 jaar ook alleen maar gestegen. Een aantal kopers, wat de helft was al verkocht, zijn afgevallen. Dus ja, ik durf wel eerlijk te zeggen hier voor jullie, de problemen zijn groot. Nu is er 70 megawatt aan stroom vrijgespeeld. En dat betekent dat 20 tot 30 bedrijven binnenkort goed nieuws krijgen. Ja, zeker. Het is een mooie dag. We zijn al een hele tijd op zoek naar flexibiliteit in het elektriciteitsnet. Nou, dat is nu gevonden en dat zorgt ervoor dat er een deel van de wachtlijst in Zeeland weggewerkt kan worden. De extra stroom komt straks van een groot batterijpark dat hier in Vlissingen-Oost gaat worden gebouwd. Maandenlange onderhandelingen gingen vooraf aan gedetailleerde afspraken over het laden en ontladen van de batterijen. Maar uiteindelijk is het gelukt en we proberen nu met wat we vanuit dit contract geleerd hebben ook volgende partijen nu sneller met deze contractvorm op het net te zetten, zodat we nog meer flexibiliteit kunnen krijgen en daarmee nog meer partijen van de wachtlijst kunnen halen. Dit bouwproject zit niet bij de gelukkigen. De extra energie gaat naar bedrijven ten noorden van de Westerschelde, maar met uitzondering van Domburg en omgeving. Krijgen die bedrijven dan ook meteen die extra stroomaansluiting? Ja, dat is van bedrijf tot bedrijf is dat verschillend. Er zijn bedrijven bij die hebben al de juiste kabel op het terrein liggen. Nou, die kunnen we direct vrijgeven. Maar er zullen ook bedrijven bij zijn waar wij uiteindelijk ook nog wat infrastructuur moeten aanleggen. Maar die kunnen dan binnen afzienbare tijd aan de slag. Vandaag konden de netbedrijven dan eindelijk eens met een beetje goed nieuws komen. Maar ja, het is nog lang niet genoeg. Er staan zo'n 300 Zeeuwse bedrijven op de wachtlijst. Hebben allemaal extra stroom nodig. Ja, en voordat zij allemaal zijn geholpen, ja, daarvoor moet het Zeeuwse stroomnet worden uitgebreid. Met extra hoogspanningslijnen, met extra hoogspanningsstations. Ja, en dat gaat nog zeker 10 jaar duren. Het Openbaar Ministerie eist 4 maanden cel tegen een vrouw uit Breskens voor haar aandeel in een drugslab. Ze verhuurde van 2020 tot 2021 een schuur achter haar toenmalige woning in Waterland-Kerkje, maar verrichtte ook hand- en spandiensten. 3 Colombiaanse mannen die in het lab werden aangetroffen ziet het OM als de uitvoerders. De tuin van Museum Termaris in Oostkapelle staat in de top 10 van bijzonderste tuinen van Nederland. De tuin midden in natuurgebied De Manteling is 30 jaar geleden aangelegd en alle Zeeuwse landschapstypen zijn er terug te vinden. In mei wordt de winnaar van de wedstrijd bekendgemaakt. Het grafmonument van Hieronymus van Tuyl van Sirooskerke is na een renovatie in Amsterdam weer terug thuis. Dat wil zeggen in de hervormde kerk van Stavenisse. Het beeld was er slecht aan toe, zagen we ruim 2,5 jaar geleden. Hier zie je stukken van de achteruitgang. Hier heb je al bruine vlekken. En van de versuikering is het echt heel goed te zien, want dan wordt het marmer helemaal wit. En dat is hier heel goed te zien. Hier heb je het echt helemaal versuikerd. En hierboven zie je ook nog stukken die afgebroken zijn.
Er moet echt op tijd moet dat versuikeren tegengegaan worden. Dus daarom moet het echt nu gebeuren. Dat was ruim 2 jaar geleden. Vandaag waren we terug in de kerk en het ligt nu in stukken. Maar de komende weken wordt alles weer in elkaar gezet. We gaan eerst een onderconstructie bouwen van kalkzandsteenblokken. En we gebruiken gewoon weer de oude verankeringen die ze in 1600 ook gemaakt hebben. Want dat beeld van Hieronymus, hoe zwaar is dat? Dat beeld weegt ongeveer 800 kilo. 800? Ja, dat is 800 kilo. Het was ook een. We hebben best wel wat gezweet toen we het weg gingen halen. Om het heel te houden. Met de werkzaamheden is een bedrag gemoeid van ruim 6 ton. Het is een hele bijzondere klus. Het is lastig omdat het zo groot is, zoveel. Maar het gaat goed. En over een week of 4 is het grafmonument te bezichtigen in de kerk van Stavenisse. In Klingen en ook in Hulst is de laatste maanden meerdere keren slachtafval gedumpt in kledingcontainers en containers voor plastic. Een grote ergernis vindt de gemeente, omdat de kleding en ook dat plastic niet meer gebruikt kunnen worden voor recycling. De gemeente heeft nu stickers op de container geplakt dat het niet mag. 600 basisschoolleerlingen uit de gemeente Borselen kwamen vandaag bij elkaar in Heikensand voor een dansvoorstelling. De voorstelling ging over pijn en daar hebben de kinderen veel van geleerd. Dat je altijd sorry moet zeggen tegen iemand als die pijn heeft. Je moet niet zonder handen rijden. En je moet ook niet met dozen gooien. Hoe ga je met elkaar om in een wereld waarin heel veel ruzie wordt gemaakt? En ik denk dat dat een heel belangrijke les is. Het optreden was een initiatief van Kunst- en Cultuureducatie Oosterschelde-regio. De organisatie hoopt in de toekomst de voorstelling ook voor kinderen in de andere gemeenten te mogen spelen. Kreeften uit het Grevelingenmeer moeten dit jaar het seizoen gaan redden. Het is hard nodig omdat in de Oosterschelde het heel slecht gaat met het schaaldier. Vandaag werd symbolisch de eerste kreeft boven water gehaald. Dit is hem. Alsjeblieft. Dank u wel. Het is het beeld zoals we het al lang kennen. Een eerste kreeft komt boven water en wordt overhandigd. Toch is dit voor het eerst een kreeft uit het Grevelingenmeer en niet uit de Oosterschelde. Hier is er niks los. In ieder geval met de kreeft. Want we zien een toenemende populatie en daar zijn we blij mee. Omdat de Grevelingen is en Oosterschelde. Ieder met zijn eigen problemen. Hier hebben we ook wel eens problemen met zuurstofloosheid, maar dat is een paar jaar niet het geval geweest. En daardoor is die populatie snel hersteld. Problemen zijn er wel in de Oosterschelde. Omdat het daar zo slecht gaat, besloot de stichting Promotie Oosterschelde Kreeft de feestelijke opening te annuleren. Maar de stichting Zierikzee deed wel een opening. Want dan gaat er wel dat we begaan zijn met het product. En zeker het product in Zeeland en in België. Er zitten volop mensen vanuit België ook aan boord. En het is echt een positief geluid. Als ik zo kijk wat of er vandaag gevangen wordt en hoe de kreeft eruit ziet. De eerste Grevelingenkreeft werd naar Zierikzee gebracht en in ontvangst genomen door de burgemeester van Schouwen-Duiveland. Uiteindelijk is hij vanmiddag geveild. We gaan naar verslaggever Erik Holm in Zierikzee. Ja, Erik, het blijft natuurlijk wel een beetje typisch, hè? De ene organisatie die zegt geen feest, want het gaat niet goed met de kreeft in de Oosterschelde. En de andere organisatie die zegt, nou, we vieren wel gewoon feest en we stappen over op de kreeft uit de Grevelingen. Ja, dat klopt. Maar oorspronkelijk komen die Grevelingenkreeften uit de Oosterschelde. Zo'n 40 jaar geleden, toen het ook al wat slechter ging met die kreeft in de Oosterschelde, zijn er namelijk een aantal uitgezet in de Grevelingen. En daar gaat het ontzettend goed mee. Daar zijn de kreeftenvissers die daar actief zijn heel erg blij mee. Die willen ze verkopen, dus die zijn blij met deze aandacht. Maar je hebt natuurlijk gelijk, het is natuurlijk niet vanuit luxe dat ze dit doen. Dus de komende 3 maanden, want zo lang duurt het kreeftenseizoen, ja, worden heel erg spannend voor de sector. Ja, want stel nou dat er ook dit jaar heel weinig kreeften uit de Oosterschelde kunnen worden gehaald, wat dan? Nou ja, dan moeten de kreeftenvissers die daar actief zijn, die moeten toch iets gaan bedenken om hun geld te verdienen. Zover is het nog niet. Er wordt naastig gezocht naar oplossingen. Maar die oplossingen, ja, die kosten geld en veel tijd. Dus het is nog maar de vraag of die op tijd worden gevonden. En het zou natuurlijk ontzettend jammer zijn dat zo'n typische Zeeuwse sector, wat de kreeftenvisserij is, dan uiteindelijk zou komen te verdwijnen.
Tot slot dan nog even naar die eerste symbolische kreeft die vandaag naar boven werd gehaald. Is die al geveild? Ja, je hoort muziek achter me. Dat betekent dat de veiling zojuist is afgesloten. En ik heb gehoord van de organisatie dat er ruim 4000 euro is opgehaald. En dat geld dat gaat allemaal naar een organisatie, een groep wetenschappers, die de komende jaren onderzoek gaat doen naar die kreeftensterfte in de Oosterschelde. Goed doel lijkt me. Erik Holm, Zierikzee, dankjewel. De dag begon plaatselijk met mist, maar nadat die mist was opgetrokken volgde een zonnige lentedag met veel zon en aangename temperaturen, 14 tot 16 graden. Morgen beginnen we grijs met mist en ook wat lage bewolking, dan een periode met zonneschijn. Maar vanuit het westen wordt het dan weer bewolkt en in de namiddag kan het ook gaan regenen. Het is frisser morgen met temperaturen tussen de 11 en de 12 graden en ook een stevige westenwind. En dan naar onze site, want het televisieprogramma Bed and Breakfast was deze week in Zeeland. En Sanny en Richard uit Oost-Soeburg wonnen met hun B&B de aflevering. Dat zorgde natuurlijk voor emotie. Ik ben een gevoelensmens, emotionele tuttenbel. Ja. Ik kan er niks aan doen, maar blijheid, spanningen. En ja, het was een enorme leuke week en geweldig. Meer daarover vindt u bij ons op social, dat wil zeggen Instagram, TikTok, etc. Tot zover. Zeeland nu op televisie hier voor vandaag. Ik wens u nog een heel mooie avond en graag tot morgen.